De lang verwachte herinrichting van de Kapellerlaan in Roermond is in de uitvoeringsfase. Voor Roermond Nieuws, in samenwerking met ML5, is dat een aanleiding om hier uitgebreid aandacht aan te besteden. Aanvankelijk was dit een voetpad en dat werd gezien als de processieweg van de stad naar de kapel in het zand. Vanaf het jaar 1785, toen de begraafplaats nabij Kapel in het Zand werd aangelegd, werd het ook de Lijkenweg genoemd. Een weg die de meeste Roermondenaren op hun laatste tocht zouden moeten gaan. Maar de Kapelderweg stond met zijn bomen natuurlijk ook bekend als wandelweg. De uitzendingen worden geladeerd met items over de geschiedenis van het hele gebied. Het gebied dat vroeger buiten Zwaarbroekerpoorten aan den Zande genoemd werd. In de eerste uitzending wil ik u meenemen naar een maquette van middeleeuws Roermond en iets vertellen over de toegangsweg naar Kapel in het Zand vanuit de stad, de Zwaarbroekpoort, oftewel de Kapellerpoort. We staan hier bij een maquette van de middeleeuwse stad Roermond. De maquette is gemaakt door Frans Jansen, een slager, opgeleid als beeldend kunstenaar in België en momenteel ook stadsgids. Even ter oriëntatie, natuurlijk zien we hier de kathedraal en de Münsterkerk, maar ook een van de belangrijke middeleeuwse gebouwen van de stad, de Grauwe Toren op de Markt. Stadspoorten had Roermond natuurlijk ook een aantal. Een belangrijke poort voor de verbinding naar het noorden was de Venlose Poort. We hebben hier de Veldpoort, de Zwaarbroekerpoort, maar natuurlijk ook de belangrijke brugpoort die de weg naar het zuiden markeerde. En dan de hele belangrijke Kraanpoort. Hier werden goederen vanuit de Roerhaven in de stad getakeld en verkocht op de markt. We zien grote verbindingswegen naar het noorden, naar de Venlose Poort, maar we zien vanuit de kathedraal ook deze as lopen door de stad. Belangrijk was ook die Veldpoort. Dat was eigenlijk de grote poort die toegang gaf naar het oosten. Vanuit de markt kunnen we via de Zwaarbroekpoort, die we hier goed kunnen zien, waar niks meer van over is, maar vanuit die Zwaarbroekpoort verliet men de stad en ging naar de Kapel in het Zand, bijvoorbeeld met een processie. We hebben het over de processieweg. En die processieweg die begint in feite bij de kathedraal en loopt dan richting over de markt, richting weer die Kapellerpoort of Zwaarbroekpoort. Een van de processies naar de Kapel in het Zand was de zogenaamde brandprocessie. In 1665 was er de tweede grote stadsbrand van Roermond. De bevolking werd opgevangen in de gemeenschap van Kapel in het Zand. En uit dankbaarheid trekt sinds 1666 ieder jaar de zogenaamde brandprocessie naar Kapel in het Zand. En leuk detail is dat in die brandprocessie, ter herinnering aan die stadsbrand van 1665, ook nog steeds een delegatie van de Roermondse brandweer meetrekt. We staan hier op de plek waar in de middeleeuwen de Zwaarbroekerpoort gelegen was. De Zwaarbroekerpoort was niet de belangrijkste poort van Roermond. Hij gaf toegang naar een zandpad en dat zandpad dat liep eigenlijk van hier naar de Kapel in het Zand. Voordat daar een klein kapelletje gebouwd werd, was er ook al een gemeenschap op de zandgronden van wat boeren die daar een klein dorpje aan zich vormden. Vanaf hier kijken we vanuit de richting van Ingenzande, waar de Kapel in het Zand ligt, richting de stad Roermond, richting de Zwaarbroekpoort.
Hier lag ongeveer de Curtis Zwarbroek. Wat is een Curtis? Dat is in feite een schepenbank die een soort van zelfbestuur had en ook lagere rechtspraak mocht uitoefenen. En die Curtis Zwarbroek was in principe onafhankelijk van het stadsbestuur van Roermond. Naderhand is die schepenbank opgegaan in het grotere geheel van de stad Roeremonde. De volgende uitzending wil ik u graag iets vertellen over de processie naar Kapelle in het Zand. Ik zal dan in het dialect een stukje voorlezen uit Sancta Innocentia van Henry Rademakers.